Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Ed Senato, een half jaar geleden trad u aan als vertegenwoordiger. Wat iedereen wil weten, hoe is het eerst gegaan in het eerste half jaar? Nou, het eerste half jaar was voornamelijk iedereen ontmoeten. Met name gezichten in al de 3 landen, maar ook in Nederland. En dat was nou toch de eerste grote 4 maanden een behoorlijke taak. Veel rondreizen? Veel rondreizen. En de maanden die daarna kwamen was het voornamelijk kennismaken met het team. Met mensen op de eilanden, maar ook in Nederland. En beginnen te werken aan onze plannen en onze strategieën. Wat willen we gaan doen? Wat wilt u gaan doen? Ja, een goede vraag. Hè? Je valt meteen met de deur in huis. Wat wil ik gaan doen? Er zijn een paar dingen. Heel vaak vragen mensen mij waarom een Judy Corsau op deze stoel. Hè? Dat is de grote vraag. En daar zijn allerlei sentimenten over. De ene zegt het is de paard van Troje of zoals we dat noemen, de bomba op de plantage. Ja. Degene die voor Nederland hier komt bespioneren of spioneren. En voordat ik daarop inga, wil ik heel duidelijk zeggen, wij doen hier niets raars. En wij zitten niet met microfoontjes mensen op te nemen. Wat wij hier doen is, wij vertegenwoordigen de Nederlandse staat, maar daarnaast hebben we een hele duidelijke rol in het maatschappelijk middenveld van de landen. En zoals ik het omschrijf, deze landen zijn jonge landen, jonge democratieën. Onze juridische basis, op basis waarvan wij zaken doen met elkaar, is een stevige juridische basis. En we moeten de landen helpen en ondersteunen om verder te groeien in hun rol daarin. En daar wil ik als Judy Corsau mijn bijdrage aan Want het klinkt heel mooi en iedereen was ook heel blij toen we hoorden dat een Judy Corsau deze positie nu inneemt. Maar maakt het in de praktijk wat uit? Goeie vraag en ik durf het bijna niet te beantwoorden. Want dan denk ik van ja goed, dan zit ik voor mijn eigen parochie te praten. Ja, maar dat mag u. Ja, nou, en misschien vind ik het ook wel leuk om dat van andere collega's te horen. Kijk, wat ik wel kan zeggen, is dat nu aan tafel een wat diepgaandere en ook wat genuanceerder geluid komt van iemand die op het eiland geboren is, op de eilanden geboren is en op ieder eiland ook zelfs nog familieleden heeft. Van wat ik nu van mijn collega's hoor uit Den Haag is dat men het heel fijn vindt dat die nuances en verdieping er is aan tafel om ook die perspectieven mee te nemen. En het heeft naar mijn mening ook al geleid tot andere type discussies. Over andere type invalshoeken. En nu gaat u me vragen, wat voor type discussies? En daar kunnen we niet op ingaan, gedeeltelijk niet helemaal. Ik zal ook heel eerlijk zijn, ik ben een ambtenaar. Ja. En mijn rol is hier om alle politieke partijen goed te adviseren over wat er gebeurt, de nuances, de goede dingen en de minder goede dingen. En ook politieke en andere actoren op de eilanden. Want ik heb daar 2 doelstellingen mee. Doelstelling nummer 1, ervoor zorgen dat de bewindspersoon waar we voor werken absoluut goed geïnformeerd zijn werk kan doen. En niet alleen maar inhoudelijk, maar ook op gedrag, ook op culturele sensitiviteit. Maar ik wil ook dat de bewindspersonen hier, die met onze bewindspersoon te maken hebben, goed beslagen ten ijs komen als ze met onze bewindspersonen gaan zitten en praten. Want ik denk dat dat de kwaliteit van onze relatie veel beter maakt. In de praktijk, zonder namen te noemen, er zijn wel eens bewindspersonen uit Nederland gekomen die een bepaalde houding hebben die totaal niet klopte met de ministers al hier. En dan was het van het begin af aan, liep het niet goed. Bent u iemand die ervoor zorgt dat het beter loopt, dergelijke gesprekken? Ons inzet is zeker om dat te realiseren. Uiteindelijk zijn de politieke kopstukken die bepalen hoe hun relaties en hoe ze zich gedragen. En hoe ze zich gedragen. Ja. En gevraagd en ongevraagd zullen we advies geven over wat wij denken dat tot een succes zal leiden. Ja. Maar uiteindelijk is het aan hun. U vertelde bij de nieuwjaarstoespraak, waarbij u zich presenteerde zeg maar, aan de mensen hier op Curaçao. Deze Judy Corsau weet wat het is om als zwarte man in een overwegend witte wereld en binnen een systeem te werken dat gebaseerd is op de witte norm. Dat was heel open, dat was heel eerlijk. Veel mensen hebben daar positief op gereageerd.
Hoe is daar binnen de ambtenarij van het Koninkrijk op gereageerd? Ik heb van mijn collega's binnen Koninkrijksrelaties alleen maar positieve reacties gehad. En ik zou zelf bijna durven zeggen dat heel veel mensen ook in Den Haag hebben gezegd, jeetje wat goed, want eindelijk kunnen we het echte gesprek met elkaar hebben waar het ook eigenlijk over gaat. Hoe voelen wij ons, witte mensen, als we op Curaçao zijn? En hoe voelt jij je als jij hier bent? Dat we de deuren openmaken om dat gesprek gewoon echt met elkaar te voeren. Ja. Voordat we aan dit gesprek begonnen dacht ik na, en ik ben hier vaak geweest bij de vertegenwoordiging. En het grotendeel van uw voorgangers waren wat oudere, blanke mannen, getrouwd, die aan het eind van hun carrière hier naartoe kwamen. U bent nu hier, u bent een Youcoursau, u heeft zichzelf een trots lid van de gay community, als ik het zo mag noemen, genoemd. U bent jonger. Wat zal de bevolking daarvan merken dat er een totaal andere wind waait hier? De bevolking van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Ja. Nou, ten eerste, die in eerste instantie. Die in eerste instantie. Nou, ten eerste dat ze gewoon papiamento met me kunnen praten. Ten tweede dat de nuances van de cultuur heel goed begrepen worden. Niet dat mijn voorgangers dat niet konden, maar ik kan de kleur van onze community en wie we zijn nog harder en dieper aanzetten. Ja. Het laatste wat ik hoop dat wij op Curaçao, op Aruba en Sint Maarten, maar ook in Nederland gaan voelen, is dat de relatie nog dieper, begripvoller en genuanceerder wordt. Dat is wat ik hoop te bereiken. Punt. Wordt het dan juist uitdagender met een nieuwe staatssecretaris die wellicht van een wat rechtsere partij komt? Nou, kijk, heel vaak zeggen mensen, we hebben een rechtse partij, dan gaat het moeilijk worden, of een linkse partij of een centrumpartij. Sommigen zijn goed voor ons en anderen zijn niet goed voor ons en de een heeft een uitspraak gedaan en de andere niet. De een wil ons verkopen op Marktplaats en de ander wil ons, weet je, al dat verhaal. Even een stap terug. Onze relatie is gebaseerd op een hele stevige juridische basis. Ja. We kunnen niet verkocht worden op Marktplaats. We kunnen niet verkocht worden op Marktplaats. Erger nog, wij zijn de enigen die kunnen zeggen, wij willen uit het Koninkrijk stappen. Nederland kan dat niet opleggen. En Nederland kan niet uit het Koninkrijk stappen. Dus dat is één. Dus ik wil aan onze mensen op de eilanden vragen, heel duidelijk, verdiep je in wat onze rechten en maar ook onze plichten zijn binnen het Koninkrijk. Want dan zal je ook zien dat heel veel verhalen eigenlijk, als je kijkt naar juridische basis, niet kloppen. En het tweede wat ik wil zeggen is, je moet goed kijken naar de programma's van alle politieke partijen. En je moet ook kijken naar het feit dat onze politiek bestel gebaseerd is op consensus. Ja. Op met elkaar spreken, om dingen voor elkaar te krijgen. En in dat opzicht, wat voor politieke kleur er ook gaat zitten, onze ambtenarenapparaat heeft een rol om gevraagd of ongevraagde adviezen aan te geven. Dus in dat opzicht kijk ik de toekomst eigenlijk positief tegemoet. Het is natuurlijk ook wel afhankelijk wat voor bewindspersoon we gaan krijgen en wat voor stempel die bewindspersoon gaat leggen. Maar nou goed, dat is de toekomst. Maar die stempel die wordt van buiten soms ook opgelegd, dat doet de pers of iets dergelijks. Precies. U gaat kijken welke persoon er dadelijk komt. En wordt u dan ook gebeld door een minister hier op Curaçao van wat is het nou voor persoon of niet? Nou, sowieso over en weer probeert men te begrijpen met wie ga ik aan tafel zitten. Ja. En daarin kijk je voornamelijk naar wat zijn de dingen die hun kan gaan binden samen. Waardoor dat gesprek op een positief manier kan starten. Dat betekent niet dat je niet op contentieuze onderwerpen gewoon ingewikkelde gesprekken met elkaar kunnen voeren. En wat ik wil is dat we dat met respect doen. Dat we de deur uit kunnen lopen en ik ben het niet met je eens, maar ik respecteer wel wie hier voor me zit. En ik heb toch genoten van dit gesprek en het heeft me tot nieuwe inzichten gebracht. Nou, als we dat kunnen bereiken met onze bewindspersonen, ben ik een satisfied en happy man. Hartstikke bedankt. Ik heb nog één vraag, want u doet dit nu een half jaar. Wat is u het meest
opgevallen in dat eerste half jaar? Wat voor mij het meest opgevallen, en dit is iets dat ik heel hard over moest nadenken toen ik deze baan aannam. En nu voel ik het aan levende lijve. En met een been in Nederland zitten en met een andere been op onze eilanden zitten. En aan beide kanten werken. Uitdagend, leuk, maar ook zwaar. Kijkt u al uit naar het einde van 4 jaar? Nee, want we zijn pas begonnen, dus ik moet nog 4 jaar gaan. En we hebben nog heel veel te doen. Succes. Dankjewel.